Beste leerlingen van HAVO 3 van het Collegio Alejandro Paula. Ja, ik ga het hebben over WO2 in de Antillen, de Second World War, oftewel WO2 den Antia. Ja. In Europa was een oorlog gaande, maar de rest van de wereld was er ook bij betrokken. Bijvoorbeeld de Antillen. Ja, en ik ga uitleggen waarom. Nou, oorlog en olie. Dit plaatje vind je ook in je stencil. Ja. En wat staat er bij dat plaatje? Het Britse schip Perennalis werd in de Arubaanse haven bijna tot zinken gebracht. Ja. En dan heb ik het over dit schip. Ja. Waarom? Waarom werd er gevochten bij de zee, de Caribische Zee, tussen Venezuela en Aruba, tussen Venezuela en Curaçao? En wie beschoot dan die schepen? Ja. Wat was aan de hand? Nou, je moet weten dat Europa geen eigen olie had. In Europa waren geen oliebronnen. Maar om auto's te laten rijden en tanks te laten rollen en schepen te laten varen, heb je olie nodig. En vanaf 1917 was Shell, een heel grote multinational, een heel groot bedrijf, had zich gevestigd in Curaçao, was daar olie gaan halen, ruwe olie uit de grond, gaan halen uit Venezuela om tot olie te verwerken. Want Shell was ook actief in Venezuela al een tijdje. Ja. En wat was er aan de hand? De Duitse schepen wisten dat er olie werd verwerkt in Aruba en Curaçao en stuurden hun duikboten, hun U-boten, op de schepen af tussen Aruba en Venezuela en Curaçao en Venezuela om die scheep met olie neer te halen met zogenaamde U-boten, duikboten, Duitse duikboten. Ja. Want zonder de olie vanuit de Antillen konden de tanks van de Amerikanen en de jeeps van de Amerikanen en de jeeps van de Engelsen konden niet rollen. En zonder dat de tanks bewegen en zonder dat de jeeps bewegen kun je geen oorlog voeren. Nou, de Nederlanders beveiligden Aruba en Curaçao niet zo goed. Logisch, want het land was bezet. Maar we hadden ook eigenlijk gewoon niet zo'n groot leger. En daarnaast werd er niet genoeg aandacht besteed door Nederland om Aruba en Curaçao te beveiligen. Dus stuurden de Britten, de Fransen en Amerikanen hun soldaten naar Aruba en Curaçao om de eilanden goed te beveiligen, zodat de olie bij de tanks terecht kon komen in Europa. En de jeeps en de vliegtuigen. Ja, want zonder olie kun je geen oorlog voeren, kunnen de tanks niet rijden en kunnen de jeeps niet rijden. Ja, en dan heb je dus een groot probleem. Ja, dus ze hadden echt die olie nodig, dus vandaar ook oorlog en olie. Ja. De oorlog op de eilanden. Nou, je ziet bron 3 in het boekje, een anti-vliegtuigenschut bij kustbatterij. Dus om de vliegtuigen van de Duitsers bijvoorbeeld tegen te houden, die konden misschien wel eens naar Curaçao of Aruba komen, waren er anti-vliegtuigenschut neergezet op Curaçao. En de Duitsers wisten ook dat de Amerikanen en Fransen en Engelsen op Curaçao zaten. En ze zeiden door middel van propaganda tegen de Nederlanders van eens met bloed, zweet, vervoer van ons volk, nu verkwanseld en verraden. Ja, want de Amerikanen zitten daar, de Engelsen en de Fransen. En men zei tegen de Nederlanders van, jullie eiland wordt verraden. Dat was een soort propaganda die kwam van de Duitsers. Ja, een voorbeeld van propaganda om de Nederlanders op te zetten tegen de Amerikanen en de Engelsen en de Fransen die nu Curaçao in beheer hadden genomen. Ja. Wat gebeurde er nog meer op de eilanden in de oorlog? Pardon. Ja, wat gebeurde er nog meer op de eilanden? Nou, er waren ook de zogenaamde aprilmoorden. Want wie deed nou voor Shell al het werk? Dat waren onder andere Chinese arbeiders die het zware werk deden op de boorplatformen en op de werkplaatsen en de raffinaderijen van de Shell. Het werk was vies, onveilig en de Chinezen gingen staken om meer veiligheid te krijgen. Ja. En Shell en de militaire politie die ging daar heel hard tegenin, terwijl de Chinese stakers alleen maar de ratio igual wilden. Ze wilden gewoon gelijke rechten en ze wilden een veilige werkplaats. En daar is heel hard tegen op ingetreden. Terwijl de Chinese stakers alleen maar eigenlijk gelijke rechten wilden. Ja, dat is het enige wat ze wilden. En die zijn daarbij bij het tegenwerken, tijdens het neerslaan van die staking, zijn 15 Chinese stakers gewoon neergeschoten, doodgeschoten. En er is nog steeds een monumentu nationaal van. Ja. Hier ga ik zo meteen